Mijn vader, mijn kleren uit, is niet meer te genezen. 9 keer had de maan haar sikkel tot de schijf gevuld, toen Paals werd geboren. Maar passie voor je vader voelen is nog veel slechter. Een droomgedaante, midden in de nacht. Dat je zonder zware pijn verlost wordt en dat ons kind een zoon is. Want als jij een kraam met een meisje krijgt, zeg ik je, dat zij moet sterven. Bij die woorden brak zij tranen uit. Hij, omdat hij zo moest spreken. Zij, omdat zij dit moest horen. Arme ik! Waarom mocht ook ik niet daar geboren zijn? Verliefd, ik voel het. Dat ik mijn hartstocht voelde. Ach, verdorvene meisjes, waarom kun je verder hopen? Niet voor mij, omdat ik hem al heb. Wat bezielt me toch? Alleen de vroedster kent de waarheid. Ik ben een godin die hulp brengt en wie daarom smeekt. Vermomd als jongen op en bloeit daarna uit tot een echte jongeman. Mijn stad, wat heeft dit goede land misdaan? Het bloed was van de gasten zelf. Doodschap en verbanning ligt. En dat kan maar één ding zijn. Gedaanteverwisselingen. Hart, voor jou heb ik mezelf bezorgd. Een moeizaam bergterrein en hij voedde elke dag zijn hartstocht. Smeren zich in met olie van glanzende olijven voor de wedstrijd van discus. Hij kust haar, proeft haar kussen. En hij denkt, hij spreekt tot haar en houdt haar zachtjes in zijn armen. En is zelfs bang voor blauwe plekken waar hij haar omarmt. Vertel! Smeuïge olijven. Smeuïge olijven. Smeuïge olijven. Smeuïge. Smeuïge. Olijven. Smeuïge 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 olijven.